fiets is gejat en hij rijdt op de bus niet. Ondanks dat het veel rustiger dan normaal is op het busstation in Horen, worden toch meerdere mensen overvallen door de staking van de buschauffeurs. Op welke bus wacht jij? Op bus 12. Lijn 12 naar Hoogwoud. En je weet dat de buschauffeurs vandaag staken? Nee. Vandaag en morgen staken. Ze staan even verderop hier te wachten. En ze gaan niet rijden voorlopig vandaag. Oké. Nee, dan zou ik net zo goed de trein kunnen pakken, ja. Ja, nee, ik wist er helemaal niks van. I just arrived here, I don't know. But probably they won't be driving today. Maybe, yeah. And how do you get to Hoogwoud? A friend picks me up. Alleen stadslijnen binnen horen rijden. Omdat de chauffeurs onder een andere cao vallen. De rest staakt. Voor meer salaris en langere pauzes. Vooral plaspauzes. Tegen de band van de bus aan pissen, dat is niet de bedoeling natuurlijk. Dus dat moeten we binnen kunnen doen ergens. Daar moeten we de tijd voor hebben. Maar voor vrouwen is het nog veel lastiger. Er zijn vrouwelijke collega's die nemen geen kopje thee voordat ze gaan rijden, omdat ze weten dat ze niet kunnen plassen. Sinds 4:30 vanochtend staan de chauffeurs buiten. Pal naast hun kantoor, omdat ze van Connection niet naar binnen mogen. Ja, dat vind ik triest. De werkgever heeft een rechtszaak aangespannen. Kort Geding heeft afgelopen donderdag gediend. De uitspraak was dat we gewoon mogen staken. En vervolgens reageert de werkgever als een klein kind die geen ijsje mag. Ja, dat zou kinderen achter zo kijken. Ik heb verloren. Zo, dat is toch triest. Voelt het echt als een soort wraak nemen voor het verliezen van de rechtszaak? Ah joh, dat zijn kleuters. Dat is geen hoger management wat als zich als hoger management gedraagt. Dat gedraagt zich als de eerste beste kleuterklas. Mocht deze staking niks opleveren, dan leggen de chauffeurs mogelijk binnenkort weer het werk neer.